een samenwerkingsverband hebben met Noord-Nederland of Nederland. Onze collega's die steunen ons en wij steunen hen. Want overal waar we zijn, samen sterk. En vandaar dat we vandaag even dus 2 minuutjes wachten. Gebruik maken van de tijd. We zijn live. Hoofdzakelijk wordt het programma gepresenteerd wat hier gebeurt. Zijn er mensen die per ongeluk op beelden komen die niet leuk vinden om beeld te zijn? Nee? Oké. We hebben een oogstfeest toestemming en daar gaat nergens naartoe, maar het is een uitzending dat eigenlijk wereldwijd wordt getoond. Léganos começar para os enjoy e à tarde aqui. Tena toestemming moet vragen. Dus tegenwoordig één klein ding heb je de regels overschreden. Tot straks. Straks kom ik terug op meerdere informatie die wij nodig hebben in verband met andere activiteiten. Rani, voor jou microfoon. Dankjewel nogmaals, Jacinto. Mensen, goedemiddag. Bontari. De organisatie GVGT Eindhoven heeft aan mij gevraagd om vandaag een lezing te houden over de Oogstfeest. Mijn naam is Fanny Hoy, ik ben cultuurmanager en ik organiseer al bijna 7 jaren in Rotterdam, want daar kom ik vandaan, zojuist, waar ik dus stilsta bij cultuur en historie. In 2018, volgens mij gaat de microfoon steeds aan het uit, 2018 heb ik mijn eerste Diaritula georganiseerd. En op dat moment was voor mij de aanleiding geweest naar een vol verkochte zaal. Was voor mij de aanleiding geweest om het gemeenschap hier in Nederland, maar ook het Curaçao's gemeenschap die hier woont, om meer informatie te geven, meer mee te geven over waar ze vandaan komen. En dat niet alleen. Het is fijn dat de Nederlanders hier in Nederland weten wat meer over Curaçao. Volgens mij gaat iets niet goed met mijn microfoon. Nee hè, ik denk dat ik toch, wat zegt u? Zo? Verder van mijn mond. Oké, zo gaat het dus beter. Dank u wel mevrouw, dank u wel. Dus ja, ik sta hier vol trots. U heeft mij aan mij gevraagd om iets meer te vertellen over de Oogstfeest. Zijn er nog meer mensen die moeten aansluiten? Want het is heel belangrijk wat ik ga vertellen. Volgens mij blijft die storen. Ik denk dat ik toch de microfoon van de band mag gebruiken, hoop ik. Is dat de wireless? In mijn team Bami? Ja, graag. En dan ben ik de speaker aan die is de zaal of die speakers? Sta ik een beeld? Oh, wat is het beeld? Is dit oké? Jesse, we gaan met de live. Kom, we gaan ergens anders zitten. Kom in minuten live. Oké, ja, zo beter. Dankjewel, dankjewel. Nou, de Oogstfeestparade in Marcha di Cosecha. Wat ik vandaag aan u ga vertellen is, hoe is dit ontstaan? Waarom dit vandaan? En waarom is het eigenlijk op het eiland dat wij nog steeds de Oogstfeestparade vieren? Na bijna 2000 jaar. Ik heb hier een presentatie, af en toe moet ik schakelen
tussen de presentatie en wat muziek. Want dat heb ik ook bij u. En voor u vandaag. En ook nog, straks gaan we ook meedoen aan iets heel leuks. Dus prepare yourself.